De hoofdactiviteit van ons bedrijf is softwareontwikkeling. Wij helpen corporate klanten bij de communicatie van hun B2B-evenementen. En dat doen we zowel voor Belgische, Nederlandse als Europese klanten. Halito biedt een oplossing voor de sector van de eventindustrie, meer bepaald de tak van eventcommunicatie. Een belangrijke bedrijfsambitie is natuurlijk om die eventmanagers die onze tool dagelijks gebruiken, om die te ontzorgen in hun communicatie naar hun deelnemers toe. En in de komende jaren willen we dat natuurlijk heel graag opschalen naar meer klanten, zowel binnen België, de Benelux als in Europa. We zijn op zoek gegaan naar een externe partner, omdat we al snel doorhadden dat het hele deel van hosting toch wel echt een vakgebied apart was, waarvoor we zelf te weinig kennis en know-how in huis hadden. Het is vooral belangrijk voor ons om lokaal goed te kunnen developen en eigenlijk zeker te zijn dat de code die we lokaal schrijven, dat die op de server op dezelfde manier reageert. Dus eigenlijk dat de instellingen van onze lokale omgeving zeer dicht bij onze productieomgeving liggen. Wij maken eventsites, dus het is heel belangrijk dat die continu uptime zijn en snel werken. De load is ook heel verschillend, dus daarom is het wel handig om met een partij skyscrapers samen te werken, om heel snel te kunnen opschalen en terug down te schalen. Ik denk dat er twee belangrijke voordelen zijn uit de samenwerking met skyscrapers. Enerzijds intern. Onze eigen mensen kunnen zich echt focussen op de programmatie en de ontwikkeling van het product. En kunnen ook rekenen op de steun van de kennis en de know-how van skyscrapers. Maar anderzijds ook naar onze corporate klanten zelf toe. Het is een heel geloofwaardig verhaal om te kunnen zeggen dat je niet alles zelf beheerst en alle know-how zelf hebt, maar dat je die wel inkoopt op een heel specifieke manier met een specifieke partner die die specifieke kennis effectief ook heeft. Doordat we met skyscrapers samenwerken, halen we ook heel veel know-how in huis die ons kan helpen bij praktische technische problemen. Of als er dringend moet ingegrepen worden, dan helpen zij ons ook vooruit. We hebben regelmatig contact met dezelfde medewerkers, waardoor dat zij ook de applicatie zeer goed kennen. En als er dan toch eens een issue is, dat zij ook snel een gepaste oplossing kunnen geven. Een specifiek aspect dat echt heel fijn is aan de samenwerking met skyscrapers, is dat zij zichzelf ook constant uitdagen in het zoeken naar nieuwe antwoorden, nieuwe technologische oplossingen. Die op hun beurt ons dan weer uitdagen om het product weer te gaan verbeteren. En die wisselwerking tussen die twee zorgt er eigenlijk voor dat we naar de klant toe de beste kwaliteit kunnen brengen. En dat is heel leuk dat je een partner hebt die op diezelfde manier wilt meedenken naar altijd nieuwe innovaties en nieuwe oplossingen ten gunste van uw eindklant.